van waarom gaan ze naar dit huis? Nou, pourquoi? Waarom maken mensen een bordje met de pourquoi passage? Nou, eens kijken of er bij de familie van Schendel immers toe is. Volgens mij wel, want er zit immers in de woonkamer op de bank. Moeten ze nog wel even de deur opmaken. Tom-tidom. Niet schrikken. Mevrouw van Schendel. Goeiedag. Goeiedag. Werd je weer zien? Ja, alleen, maar voor de rest... Programma onderweg. Ja. Kent je dat? Ja. En nou denk je misschien van waarom bellen die? Hier bij mij. Ja, Ja. als ik waarom zeg, wat denk je dan? Ik zou het niet weten. Pourquoi? Oh, pourquoi? Ja. Ja! Ja. De pourquoi passage. Ja, dat klopt. Waar komt dat vandaan? Dat stamt uit de tijd dat mijn man werkzaam was bij een afvalrecyclingbedrijf. En er kwam van alles binnen. En hij vond het altijd heel erg leuk om van alles, hij vond het altijd heel erg leuk om van alles met naar huis te brengen. En dat is een van de vondsten. Dus dat heeft gewoon een plekje gekregen. Maar ik weet niet of het ooit echt een straat geweest is of hoe of wat. Ik zou het niet weten. Nee, want dan denk ik bij mezelf van waarom zet iemand dat op een bordje? Dat moet een verhaal, maar ja, het verhaal... Het verhaal erachter zou ik dus niet kunnen vertellen. Nee, maar ik vind het verhaal eigenlijk van de stort, vind ik, want dat was het, hè? Ja, we waren op een stort, ja. Een stort, veel plaats. En wat deed je ook weer de helft door? Oh, dat heeft er van alles gedaan. Hij is daar uiteindelijk weggegaan als assistent bedrijfsleider, maar ja, hij is daar begonnen uiteindelijk gewoon op het stort zelf. Goh, en hij had zich opgewerkt tot Ja. assistent bedrijfsleider. Ja, En wat is ze toen gaan doen? alweer van alles anders. Klinkt als een iemand die altijd in beweging is. Ja, altijd. Wie had er? Danny. Danny. En Ja. mag ik dit zeggen? Zeker. Ja, en wie had zich? Nicole. Nicole. Nicole, die best nou toes? Ja. Ik zou eigenlijk... Dakje vrij? Ja, ik werk niet alle dagen buitenshuis. Want ja, binnenshuis moet ook gewerkt worden. Dus ik heb soms wel eens een dag vrij. En vandaag word ik vrij en ik stond eigenlijk te wachten op iemand van de DHL. Op een pakketje? Op een pakketje. Oké. En wat duist je qua werk, als ik vragen mag? Ik werk bij een drukkerie. Zien die er nog? Die zijn er nog, ja. Een paar hele goeie zelfs. Nou ja, drukkerieën hebben het moeilijk, hè? Ja. Door de digitalisering en zo. Maar dan Ja. blijven er een aantal over en dat zien dan de betere. Ja, weet Die niet of dat de grotere? betere is. Nou, het is niet per se de grotere. Ik denk dat ze moest proberen zich te onderscheiden van de meuten. Die er eerst wel waren, maar nu, het is echt nog maar heel weinig. Het zijn er echt nog maar een paar. En wat duist je bij de drukkerie? Ja, ik ben ook eigenlijk een beetje zo'n mannetje van alles. Ja, ik heb bij een aantal andere drukkerieën gewerkt en ik ben uiteindelijk bij deze drukkerie terechtgekomen wat uiteindelijk een familiebedrijf is en wat voor mij ook een familiebedrijf is. En doordat ze dus natuurlijk... Is het ook die familie die ja, de het drukkerie? is mijn familie hoe de drukkerie van is. Het was vroeger de zaak van mijn pap, heel vroeger de zaak van mijn opa. Inmiddels is het de zaak van mijn broer. En wie ik zelf gaat omzwervingen gemaakt heb in de grafische industrie, ben ik uiteindelijk bij hem terechtgekomen. En ja, als ze dan misschien net gaat korter bijstijs, dan hebben ze ook meer patten. Dus ik heb al van alles gedaan. Dan is het een kleine stap om even dit te doen. Ja, even dat dan te wordt doen heel en- gauw gezegd, oh, doe dicht dat even. Of heb ze even, kent ze dicht dit even doen. Ja. En wie is dat om die broer als baas te hebben eigenlijk? Ja, ik heb op zich maakt dat, voor mij maakt dat geen verschil. Ja.
En inmiddels is het niet alleen maar van mijn broer, maar het hij nog een compagnon. En dat is gewoon immers van buiten de familie. Dus ja, dan is dat ook wel wat anders. Maar het is denk ik voor dich wel enorm leuk om die familietraditie vuur te kunnen zetten. Ja, ja, alhoewel ik wel denk dat veel wel de laatste generaties zullen zijn. Want ja, het is gewoon heel moeilijk. Het is een moeilijke wereld. Hersenkinder? Ja. Ja. Een dochter? Een dochter en een zoon. Er zit geen grafisch talentje bij? Nou ja, ik weet niet of ze een grafisch talentje moest zijn. Ik denk dat ze met name Ondernemer. een ondernemer moest zijn. Wie oud zien ze? Ze wordt bijna 19 en hij wordt bijna 16. Dus op zich wel left hij dat ze misschien al een heel klein beetje weten wat ze willen later in het leven. Maar ik denk niet dat er een bij zit die richting uitgaat. Ze studeren? Ja. Ja. Hier in de buurt? Of, de dochter die studeerde in Eindhoven. Die deed toegepaste psychologie, dus gans gaat als we die doen. En de zoon die zit nog op de middelbare school. Maar die wil richting een uniforme beroep. Dus dat een uniforme beroep? Een uniforme beroep, ja. Politie, leger, politie, maar je weet nog niet precies wat? Ja, het leven gaat in de wereld van de politie of die kant in ieder geval. Ja. En heeft ze dan niet tegen hem gezegd van, jong, denk toch goed over na? Nee, dat moest vooral zijn hart volgen. Nou ja, dat is een enorm tekort bij de politie. Ja. Aan nieuwe mensen. Maar het is ook zo dat het respect voor de politie is minder geworden. Ze moeten zich wel realiseren. Het is zeker niet de makkelijkste keuze, denk ik. Maar ja. Wat is voor hem de charme dan? Dat weet ik niet. Oké. Maar ja, hij is 16. Ja, maar hij zit dat al heel erg lang. Ja? Ja. Ja. En dat is eigenlijk nooit. Ja. En ik weet ook niet waarom. Want ik bedoel, we hebben er allemaal niet echt met. En ik heb ook in mijn omgeving niet echt iemand zo van die denkt van, oh, dan is dat het rolmodel. Maar ja, weet ik niet waarom er daarvoor gekozen heeft. Het rolmodel. Ja, nee, maar dat hebben ze wel vaak. Dat ze toch iemand in die omgeving zuus en dat ze denkt van, oh ja, dat vind ik wel chic, dat wil ik later ook. Ik denk dat wij ongeveer van dezelfde leeftijd zien. De vroeg zijn dame nooit nog een leeftijd, maar dit is een leeftijd waarop ze ook wat meer gaan reflecteren, denk ik. Hè? Dat ze ook wat meer gaan terugkijken op waar ben ik nou en waar had ik willen zien. En ben je dan tevreden? Oh ja, ja? Maar ik ben wel, ja, absoluut. Ik ben tevreden mens. Wat heeft ze voor opleiding gedaan dan? MTS. Ja, als ze in de grafische industrie zit, is het toch een beetje in de technische wereld. Dus ik heb uiteindelijk een MTS-opleiding gedaan, grafische techniek. En daarna nog een grafische vervolgopleiding. Oké. Dick Bis dus van? Ik ben van Beek. Dick Bis van Beek. Ja. En Danny? Danny is van Neerbeek. Oké. Dus we zijn eigenlijk allebei, Beek, Neerbeek is uiteindelijk één na. En wie ben je hem tegengekomen? Of eigenlijk op de middelbare school. Maar we hebben heel lang in dezelfde vriendengroep rondgespoeld. Dus hij deed ook MTS eigenlijk? Nee, maar gewoon op de middelbare school zijn van elkaar. Oké, dus voor de eerste tegengekomen. Dus dat is al lang geleden? Dat is al heel lang geleden. Al heel lang geleden. Ja. En dat was op een feestje of in het dorp? Of, Nee, gewoon toen waren hier in Beek nog, toen hadden we hier nog een MAVO. Klasgenoten? Heel lang geleden. Nee, geen klasgenoot. Nee, maar we hadden gezamenlijke vrienden. En zodoende dat we elkaar leerden kennen. En het is een dorp, dus de komt ze elkaar dan later weer tegen, op een later teach-tip. Ja, goed, op een gegeven moment zaten we in zo'nzelfde groepje van vrienden. En, ja. Is dat groepje dan nog? Dat op zich. Ik kom die lui allemaal nog tegen, want dat zijn ook allemaal lui van Beek en van Neerbeek en van Eelsaan. Maar het is niet meer zo dat we er nog heel hecht met zijn. Er zijn wel bepaalde mensen waar we wel nog altijd contacten met hebben. En wat we door de jaren heen altijd gebleven zijn, maar het is niet meer zo wie dat vroeger was, wie ze iedere week samen op stap ging.
Zien er nog mensen uit die groep van heel vroeger, waarvan ze zegt van, dat had ik nooit gedacht dat die richting op zou gaan? We gaan er geen aflevering van Klasgenoten van maken, maar ik vind het altijd interessant om te zien waar mensen terechtkomen. Nee, het is niet echt iemand bij waarvan ik denk van, oh, dat is heel anders gegaan als wat ik gedacht had. Nee, ja. Nee, ik zou het zo direct niet weten. Zien ze allemaal wel een beetje heen blijven hangen? Veel wel, denk ik, ja. Ja. En er zijn er inderdaad bij hoe ze dan ook nog regelmatig contact met hebben. Sommigen zien ik ze nu en dan of met een carnaval of wat dan ook, dat ze elkaar wat tegen het lief loopt. Maar er zijn er ook die heb ik nooit meer gezien.